Ewing loopt lekker naar buiten toe, de tuin in. En Rijke die is ook buiten. Enkel Kandolf die is binnen. Hij meisje. En daar ligt Rijka. Al heel druk bezig. Met de tuin, maar ik was aan de andere kant van die poort bezig om het onkruid weg te branden. En al wie er kwam, geen Ruud, dus wat doe ik? Ik bel hem op. Een hele goede middag, lieve vrienden. Het is vandaag alweer een dinsdag. De Pinksterdagen zijn weer voorbij. Maar ik ben wel even goed blij. Ja, want het zonnetje schijnt. Het is lekker weer. Het is prachtig mooi weer. Het is lekker warm. Maar we leven vandaag wel op 2 juni. Om 13:42. En waar gaat dat naartoe, Ewing? We kunnen de tuindeur open. Ewing loopt lekker naar buiten toe, de tuin in. En Rijka die is ook buiten. Enkel Kandolf die is binnen. Hij meisje. En daar ligt Rijka. Naar buiten. Ewing. Hey, meneertje Kandolf. Meneertje Kandolf. Ja. Dag Ewing. Hey, prinsesje. Ja, die klimt niet over de schutting zoals Kandolf. Ja, die klimt er overheen. Maar ja, dan kan de pret allemaal niet drukken. Ik ben blij dat ze dat niet doet, want dan had ik haar lang al kwijt geweest. Ja. Dan was die ook verongelukt, net zoals de echte broer ook verongelukt is. Ja. Maar ja, daar kan je niks aan doen. Zij wil absoluut gewoon, ze weet niet eens wat klimmen is, tenminste niet op die manier. Ze wil ook niet die buitenwereld kennen. Ze ziet het door de ramen, nou, dan ziet ze genoeg. Ja, dat wil ze gewoon niet. Het is echt een huiskatje. Nou, lekker binnen blijven en in de tuin. Vind ik heel meer. Maar ik ga zo meteen even met Rijka lopen. Dat kan al denk ik van weer mee. Ewen die komt dan weer in huis. En dan als ik terug ben, dan ga ik, denk ik, met de tuin bezig. Dat onkruid verbranden. Want ik erg mijn eigen groen en schil. Ja. Ik wil gewoon dat het schoon is, weet je. Maar ja, niemand die me helpt. Ja, Ruud een beetje, maar niet zoals ik had gehoopt. Maar ja, oké. Het komt wel weer op je lichaam aan, nou. Maar ja, oké. Gedaan de zaak in het begin keer. Ik ga het gewoon straks weer proberen. In het begin aan de buitenkant. De gemeente is bezig geweest, dat weten jullie. Maar er staat nog wat onkruid. En dat hebben ze niet meegenomen. Nee, en dan kunnen ze wel zeggen, ja, dat kunnen we niet bij. Oh, met de bosmaaien wel. Doen we wel. Kun je erbij. Ja. Maar ja, hebben ze niet gedaan. Mijn broer die zei ook al, misschien dat het niet op papier stond. En dan hoeven ze het ook niet te doen. Nou, leuk dan, lekker dan, weet je. Laten ze het meenemen. Het is kleine moeite, het gaat in één keer door. Maar nee. Maar in ieder geval, ik ga dus zometeen er even vandoor met Rijka. Dan gaat ze alweer naar buiten. Oké, nou ja, moeten we wel in de gaten houden. En ik zou zeggen, we spreken elkaar straks weer, want ook Ruud die zal komen. Nou, dan gaat hij met mijn moeder verder helpen. Hij zei, ik kom wel even een bakje koffie doen. Ja, nee, er moet ook wat gedaan worden. Jij geeft me ook een boom. Jij hebt ook beloofd om die tuin voor me te doen, maar die... Doe je niet, oké, ja, verdriet, maar met verdriet kun je ook werken. Heb ik ook gedaan met mijn mannetje. Ja, gewoon je huishouding doen hoor, simpel. En de tuin heb ik ook weer gedaan toen. Maar ja, je lichaam wordt er ook niet jonger op. En ik ben ook blij dat ik lopen kan weer, maar je verneemt het wel, weet je.
Maar oké, okay, ik zou zeggen, lieve vrienden, ga ook lekker genieten. Maar druk, zoek niet de drukte op. Nee. En blijf een beetje uit elkaars buurt. Of je moet een gezin vormen, dan mag het wel. Maar niet van een vriendin of een vriend. Of, dat mag eigenlijk niet meer. Ik weet het allemaal niet. Net zoals die monddoekjes in die treinen helpt twee keer niks. Ze kennen zoveel verplichten, maar het helpt niet. Wat zeer het dus even na gaan denken. En daarbij, mensen zoals ik kunnen er niet tegen. Een normaal gezond mens krijgt het al benauwd. Laat staan wij. Dus ik kan sowieso dan niet met die trein naar Den Haag, naar Karen en Roderick toe. Ik heb mijn eigen kind die hier niet bezoeken. Door dat dom gedrag. Laat eens nadenken met wat ze doen. Maar dat kunnen ze denk ik niet. Nee, kunnen ze niet. Maar ja, ik heb wel een brief geschreven, maar ik... Nee, laat maar, want dan hang ik die Rutte aan een haaknaaldje op, ja. Kom op zeg, laten we zelf dat eens even allemaal gaan doen, als hij ook zo'n patiënt is als ik, COPD. Nou, je houdt het toch niet 3 minuten vol, ook al is er geen corona en al is er geen virus, maar jij houdt het niet 3 minuten vol, nee. Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, we spreken elkaar later weer en tot dan. Doei! Hey meisje. Hey mijn meisje. Wees zo lief. Ja, hé. Ja, ik was al heel druk bezig met de tuin, maar ik was aan de andere kant van die poort bezig om het onkruid weg te branden. En al wie er kwam, geen Ruud, dus wat doe ik? Ik bel hem op. Dacht hij dat hij morgen zou komen? Nee, want morgen krijg ik mijn huishoudelijke zorg, oftewel Rebecca. Maar ja, de tuin is ook verder weer onkruidvrij. Ja, daar ben ik weer helemaal blij om. Dat hoge ding daar is eindelijk weg. Ja. En bij de moestuin is het eindelijk weg. Enkel in de moestuin nog. Maar ja, komt allemaal goed. Nee, we zijn, nee, inderdaad, het is, we hebben meerdere dagen, maar dat komt allemaal wel, want daar staat nog een keulse pot, nou ja, daar moet het ook nog schoon, die stoof moet even nog weg en daar moet het nog schoon, nou dat komt wel, ik ben het ook klaar mee momenteel, want ik verga van de rugpijn. En ja, Rudy heeft de rest dus gedaan, maar die moest ik om lachen, die is bang voor die brander. Terwijl dat op elektrisch gaat, hè, en zonder vuur. Ja, dus een kind kan de was doen in principe. Ja, je moet nog wel uitkijken dat je je snoer niet verbrandt of niet tegen je benen aankomt als je blote voeten hebt. En niet tegen je dieren, want die moet je apart houden. Rijka. Meisje, hè? Is meisje, hè? Wat doet Ruud allemaal? Ruud gek doen? Ruud is aan het gek doen, hè? Hé, hey, kom eens. Ja? We gaan aan de thee. Tenminste, Ruud gaat aan de thee en ik ga aan de koffie. En ik ga Ruud even wat laten zien nog op mijn computer. Dan krijgt hij denk ik weer traantjes in zijn ogen, maar dat komt zo. Dus ja, zeg eens eventjes dag. Hallo. Dag. De tuinman is klaar. De tuinman is klaar. Nou, jullie horen dat ik ze zeg, lieve vrienden. Geniet verder van jullie dag. Dat gaan wij ook doen. En ja, ik heb koffie. En Rudy heeft thee. En daar doet hij het maar mee. Ja, dat ruimt ook nog eens een keer. Maar oké, okay, ik zou zeggen, lieve vrienden, tot later. Ja, lieve vrienden, het is al reeds weer avond, hè. Het is bijna half acht. Ja. Dus ja, de tijd houdt geen schat en niet heeft veel zin. Ik heb wel mijn eten al op. Ja, en ik ben ook bij Ruud geweest. Want ik heb wat voor Bibi gekocht en dat is een lekkere bonk. Eerst zou ze hem niet hebben en ze vond me vreemd. Ja, dan heeft hij er nog nooit eentje gezien en gehad van Ruud zelf. En toen had ik er in de mand gelegen, wou ze ook niet naar talen. Nee, maar hij kwam ook uit de vriezer, dus ja, ook dat is nog eens een keer vreemd. Maar Rudy belde mij op van, ze is er nou mee in de tuin en ik mag er niet bij komen. Ik denk, goed,
Zo, toppie, geweldig. Ja, dus ja, goede thuiswedstrijd is inmiddels ook al afgelopen voor dit seizoen. Ze gaan in deze maand, geloof ik, of andere maand, dat weet ik even niet meer, gaan ze wel weer nieuwe opnemen. Dus we wachten geduldig af totdat dat weer gaat beginnen, het nieuwe seizoen. Kandalf hoor ik brullen, die gaan we even binnenlaten. Die heb ook eten gehad. Hé, Kandalf. Hi, man. Jij wilt naar buiten, hè? Of niet dan? Ja. Ja? Alsjeblieft. Nou, Karin, ik heb ook een box gekocht voor Rijka. Een lichtgroene, ze waren ook in het roze, maar die deed zeer in mijn ogen, zo fel was die. En hij is nog niet vol, nee. Maar de mand is leeg op haar zelf na. Ja, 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 ja. Hé, Rijka, jij meisje. Oei, oei, oei. Ik zal mijn tasje ook even dicht doen, want die staat ook nog open. Ja, ja, dat moet dicht. Die moet ook dicht. Nou, dan gaat er Kandalf daar naartoe. Ik ben toch wel blij dat mijn tuin tot zover schoon is. Dan moet ik morgen azijn sproeien. Ja, met de gieter. Daar moet ik de azijn in gooien en dan sproeien over mijn terras heen. Dus ja, we zullen het gaan beleven. Ja, ja. En ik zit naar de televisie te kijken. Ik heb hem momenteel even het geluid uit en er is reclame. Zometeen even weer verder kijken. Ik ben nog niet aan toegekomen om een vlog in elkaar te zetten. Is ook 1, 2, 3 niet belangrijk. Nee, staat momenteel even ook genoeg op YouTube. Maar we gaan wel van de week weer gewoon vrolijk verder. Ja, ik krijg vanavond tot nu staat ook bezoek. Ja. Van mijn begeleidster Sandra Urban. Ja, maar dat is nog niet zeker. Nee, want ze mag nog niet komen bij mij. Nee, nou ja, ik vind het absurd. Maar oké, maakt niet uit. Ik ga morgen ook erachteraan, zodat ik daarbij weg kan. Ja, ik ben het zat. Even weer mobellen. Kijken wat ik voor elkaar kan krijgen. Ik wil er hier in ieder geval bij weg. Want ze doen 2 keer niks meer voor je. Nee. Ik loop al meer dan 2 jaar te schreeuwen om hulp bij een bepaald iets. Maar ze kunnen niks meer voor je doen, wordt er gezegd. Nou, waar ben jullie voor? Ja, jullie zijn in instantie om hulp te bieden waar een hulpvraag is. Maar helpen, hou maar. Nee. Geen zin in. Kennelijk, ja. Achter de geranium zitten te rhinotillexeren, dat kan ik ook. Maar ik volg mijn eigen weg. En ik ga gewoon erachteraan. Ja, moeten ze maar wat voor me gaan doen. Simpel. Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, het is dus avond, zoals ik al zei, 19:26. Ik zou zeggen, geniet van jullie avond. Het is lekker weer, het is prachtig weer, het is warm. Het is in huis 23,5 graden. Ik heb de deur dicht om de warmte van buiten dus buiten te houden. Dat komt niet naar binnen. En ik ga zo meteen verder. En ik wens jullie allemaal een hele liefdevolle avond. Even laat op de avond. Welterusten. Slaap lekker met de mooiste droom die je wensen kan. En graag tot aan de andere kant van de nacht. Ik zou zeggen, tot dan. Doei!